van de bekendste gebouwen in Burgum. Iedereen kent het natuurlijk als Glinstrastraten, maar het wie in 1854 dat de verneemde familie Verf dit gebouw hier del zette. En pas in 1914 kreeg het zijn huidige naam, Glinstrastraten. Ja, en sinds 2018 had de gemeente het kocht ten behoeve van het sociaal-cultureel werk in Burgum. En naast mij staat Renske Kootstra van Sociaal Cultureel Werk. Renske, wat gebeurt hier eigenlijk achter deze prachtige morgen? Nou, wat hartstikke mooi dat ze nu dat nou krijgt vredig. Zeker. In de weken van 13 tot 18 september hebben we hier een weekend. Ja. En nou, het mooiste is om er zelf even del te komen, om te zien, een bakje koffie te halen. En dan heb je een heel mooi beeld van alles wat hier achter de distelaren gebeurt. Dus ik zou zeggen... Kijk, hebben we volgens mij? Ja, absoluut. Hartstikke mooi. Ik ren achter om te beginnen om jij even wat. Dit zijn de biljartballen voor het driebanden. Ik ga hem nu op een akietstoot leggen, de beginstoot. Dit hier, geel daar en de rode aan de kopse kant. Dit is de keu, die wordt in elkaar gedraaid in 2 delen en dan is de beginstoot. Nu ga ik hem dan wel maken. Mijn naam is Hans Dijkstra, ik ben oud-eigenaar van biljartfabriek Bier in de Schepper. Dat heb ik 30 jaar gerund en ik heb deze biljarts hier ook geleverd. Ik ga hier vanavond of vanmiddag in Glinstrastraten een soort demo geven, uitleg over het biljart en over eventueel een keu. Hans, hartstikke bedankt voor deze demonstratie, workshop. Het was een groot succes. Ja. En hopelijk tot de volgende keer. Graag gedaan. Alles tegen. Dit is een koersbal en het werkt met 2 ballen, of tenminste met 4 ballen. En om de beurt gooien. En, de bal die zeker aan dezelfde koers, dat is de heuvel. En verder dan weest hem dat vanzelf. Nee? En het is altijd heel gezellig, we doen dat altijd tegen die man. En dan tussentijds even een bakje koffie. En dan doen we een ampère om. Nou, en dan gaat ieder zijn gang weg. Ik ben een tweedejaars student van sociaal werk en ik loop hier stage bij Glinstrastraten.
En deze week is een openingsweek waarbij ik samen met een medestagiair een activiteit organiseer voor een aantal kinderen. En vandaag gaan we smoothies maken en zandkoekjes bakken. En mijn taak daarin is om het gewoon te organiseren en voor te bereiden en dus ook de kinderen te ondersteunen tijdens de activiteit. En dat vond ik natuurlijk hartstikke leuk, want nou ja, dat is dus mijn doel hier. Ik doe dus sociaal werk en ik loop hier stage omdat ik er graag achter wil komen welke doelgroep bij mij past. Want hier heb je dus van jong tot oud en hier zijn dus nu kinderen, maar volgende week is er weer biljarten met senioren. Dus dat maakt het ook zo interessant. Daarnaast vind ik het heel erg leuk bij Glinsta Staten dat er ontzettend veel leuke mensen om je heen zijn. Je wordt met een warm welkom ontvangen en het zijn ontzettend veel vrijwilligers. En dat merk je ook wel, want we doen het gewoon echt voor de maatschappij. En dat is gewoon ontzettend mooi om te zien. We zijn hier in de bijkeuken van Glinsta Staten en wij zijn een groep vrijwilligers met cliënten van het Lunchcafé. Het Lunchcafé organiseert iedere week een lunch voor inwoners van Burgum en daarbuiten. Iedereen is welkom. En vandaag zijn wij aanwezig voor een proeverij als onderdeel van de Open Week van Glinsta Staten. 6 oktober beginnen wij weer met ons regulier programma. En dat is een lunch vanaf 12 uur tot 1, waarbij wij met vrijwilligers, waarbij de vrijwilligers samen met de cliënten een lunch maken die bestaat uit een soepje, een broodje en een koekje. Ben ik Burgum, eerst een soepmeisje, broodje meisje en toetje meisje. Dat vind ik echt heel erg leuk. Ik ben nog niet zo heel lang bij het Lunchcafé. Een jaartje ongeveer. En ik las dat er in het boekje van Glinsta Staten vrijwilligers nodig waren en toen dacht ik, yes, dat is leuk, want ik hou van koken en ik hou van mensen. En nou, dat was dus voor mij gesneden koek. En ik heb gebeld en er kon meteen komen en ik vind het een hele fijne, waardevolle morgen om met elkaar op te trekken, te werken en wat neer te zetten. En aan het eind maken we een hele gezellige lunch met elkaar en we eten met elkaar. En wij zien er naar uit om meer deelnemers te ontmoeten op onze ochtenden. Want hoe meer zielen, hoe meer vreugd. Zo, luisteraars, dat weer dus weer de begintune van ons programma Blasmuziek in Hetsen, wat ik together met mijn vrouw Annelies presenteer. En dit weer dus begintune en die heet van Blasmuziek in Hetsen. Een heel toepasselijke titel. En we gaan even verder bij een heel fleurig nummerke en dat heet dus Beumense Mädchen sind klasse.
Nou, we zitten hier in de mooiste kamer van Glinsterstraten en dat is de studio van RTV NOF. En voorheen weer het RTV-kanaal, bij de meesten zit dat nog altijd zo natuurlijk. En we zijn een lokale omroep en wat we dwalen is dat we nieuws brengen voor de gemeente Tietjerkstedeel en Achtkarspelen. En dat we fleurige muziek brengen, een praatje en een plaatsje, wat samen te zeggen. En dat gebeurt al hier toch vrijwilligers. We hangen een geautomatiseerd programma en daardoor kunnen we dus 24 uur per dag wat jerrelitten. En dat jerrelitten dat bestaat dan uit non-stop muziek vanzelfs. Wie schakelen zo nou en dan terug naar Omroep Friesland, omdat we dat heel interessant vinden. En we gaan mensen die hetzelfde programma presenteren, zat ik dus krijg ik die bij Bladmuziek in Herzen. En zo zijn er dus meer mensen die hier live een programma presenteren en wat dan rechtstreeks in de uitsturing komt. Als studiocoördinator ben ik echt er verantwoordelijk voor dat het op zaterdagmorgen, dus tijdens de presentatie van Opperhichten, dat het al hier goed erin, dat het technisch al hier in de maat is, dat ik erin alles even na, ik zet het spul even klaar. Omdat het nog coronatijd is natuurlijk, de gasten maar op 1 meter afstand. En we ontsmetten straks de boel even heel dol. Nou zo, en dus Opperhichten gaat dus net alleen over de kabel en via de radio, maar we brengen echt beeld. En hier hebben we camera's verstaan om de hele uitsturing dus op Facebook echt te leggen. Op vrijdagochtend in de oneven weken komen een groep vrouwen samen in Glinsterstraten om met elkaar te spinnen. Wij gebruiken wol die wij of zelf gevergd hebben, of die wij van onze eigen schapen, of die we gekocht hebben. En ook als je kleurige wol hebt, soms zelf gemengd. En op die manier proberen wij een mooi draadje te maken met elkaar. De eindproducten hebben wij ook meegenomen. Want als je spint wil je ook wat doen met het mooie resultaat wat je hebt gemaakt. Met de kleurtjes of met de wol. En je kunt ook nog eventueel gaan verven met plantaardige stoffen. Of in de zon of met de sneeuw. Wij doen dus op allerlei manieren, proberen wij het materiaal te verwerken. Bijna 4 jaar geleden ben ik in Berchem komen wonen, Burgum. En vanuit het westen. En ik kende natuurlijk helemaal niemand. Dus ik heb een oproep gedaan op de landelijke spingroep. Zijn er ook spinsters in Friesland? Wie vindt het leuk om met mij eens een keer te gaan spinnen? En mijn buurvrouw reageerde daarop. En wij zijn met z'n tweeën begonnen. Bij elkaar in de huiskamer. En zoetjes aan kwamen er meer dames bij. En toen werd de ruimte natuurlijk te klein. En zo zijn we in Glinsterstraten terechtgekomen en we zijn nu met 6, 7 dames. Maar er kunnen altijd nog meer bij. En wat kun je nou doen met al die mooie wol? Nou, de bollen die daar liggen, die worden gesponnen tot draadjes. Dat zijn de draadjes. De draadjes worden prachtige stola's of een trui of een flessentasje. Dat zijn zomaar wat mogelijkheden. Je kunt er ook nog mee weven, wat je maar wil. Heel veelzijdig. Mijn naam is Luc Baarsma. Ik ben voorzitter van het Filmcafé in Burgum hier. En we zijn vanavond hier bij elkaar omdat we een hele bijzondere avond hebben. Na een hele lange stilstand door corona openen we nu hier in Glinsterstraten ons hele filmseizoen. En dat doen we met een diner en een film.
En die zijn op elkaar aangepast. En dat geeft tevens aan de samenwerking tussen bepaalde aspecten van Glinsterstraten en ons filmcafé. U zag net al op het scherm al een stukje van de film die wij vanavond draaien. Nou, het is natuurlijk nog een beetje flats het beeld, maar dat komt omdat het hier nog licht is. Vanavond is het natuurlijk donker. En de film is een Italiaanse film, echt geschikt voor een groot publiek, vrolijk, luchtig, veel Italiaans temperament. En die heet A Casa Tutti Bene. Nou, eigenlijk is het helemaal thuis niet zo goed. Het verhaal in het kort gaat over een echtpaar, 50 jaar getrouwd. En ze nodigen dan de hele familie uit op een eilandje. Nou, en dat is allemaal feest en vrolijk en eten en drinken. En de bedoeling is dat ze 's avonds allemaal weer teruggaan. Maar wat blijkt, er steekt een storm op en de veerboot gaat niet. Dus ze zijn allemaal gedwongen om de nacht door te brengen. En dan gaat het fout. Dan komt al het oude zeer boven in de familie. Ons filmcafé bestaat inmiddels ruim 7 jaar. En wij proberen een gevarieerd aantal films te brengen voor elk wat wils. Kwaliteit staat natuurlijk altijd voorop. En wij verheugen ons in een toenemende belangstelling. En die belangstelling komt denk ik ook omdat het voor iedereen toegankelijk is. Omdat we na die tijd met elkaar gezellig een drankje drinken. We kunnen de film bespreken. En dat geeft een bepaalde vorm van saamhorigheid. Ook al ben je alleen, de drempel is nooit te hoog hier. Als u geïnteresseerd bent in alles wat films betreft, kunt u zich opgeven via ons mailadres. Dat is info@filmcafeburgum. U krijgt dan de nieuwsbrief toegestuurd iedere maand. Daarin staat alle nieuws over de films, de inhoud van de films en de te verwachten films. Mocht u zich opgeven, krijgt u altijd een bevestiging. Ik hoop dat deze documentaire een beetje een beeld houdt van wat er uit te doen is. Ik zal nog even heel in kwart een aantal activiteiten benemen. Op Menje en Wijnje hebben we een buurtkamer. Op Wijnje hebben we een lunchcafé. We hebben kinderactiviteiten, bijnaactiviteiten, maar kan je zeggen. Op Tiesjemidje en Tonsjemidje. 1 keer in de maand hebben we een filmcafé. Op 1 keer in de 14 dagen hebben we Vretemjaar aan de bolspinnen. En een ruilbibliotheek, dus hebben we nog een hele grote activiteiten. Wil je alles nog een keer nijsje en zorg dan op onze website www.glinsterstraten.nl.